Want het zijn sleuteltje is niet zo geslaagd. Oh, ik ben niet zo goed bestemd. Maar ik vind hem nu uiteindelijk toch wel leuk. Hij is alleen is er wat misgegaan. Er hoort een beugeltje overheen. Maar die is dus bij het verwijderen van het overtollige printmateriaal is die dus gesneuveld. En is ook niet heel sterk. Dus ik vind het niet... hij is niet gemaakt door iemand die veel kijk heeft op morsescijnen. Maar ik moet hem dus nog in elkaar zetten. Kijk... nog los. Ook een erg plat veertje moet er onder. Ja, dat lukt wel. Even kijken. Met één hand. Ik moet het in blokjes van 30 seconden opnemen, anders dan past het niet op vorka.be. Ik moet hem ook nog afwerken hoor, maar deze die komt dan hierop. Iets laag, want die verzinkt. Er zit een sleufje hierin. Maar goed, deze daarop. Yo, we moeten hem wel iets hoger houden. Het is echt wel een leuk sleuteltje, maar ik denk niet dat die heel goed zijn. Ik heb nog één ontwerp waarvan ik denk dat het wel heel mooi is en goed. Maar die is wat groot voor mijn printer, dus die moet ik verkleinen. Dat is waarschijnlijk ook geen goed idee.